Ik ben Jeroen Leenaerts, ik kom uit Stramprooi. Dat noemen wij zelf de parel van Limburg. En dat is wel belangrijk, want Stramprooi ligt zo'n 500 meter van de Belgische grens af. Dus ik ben ook een product van een Belgisch-Limburgse moeder en mijn Nederlands-Limburgse vader. Dus wat dat betreft een echt grensgeval. En dat is ook een van de redenen, denk ik, dat ik hier uiteindelijk in Europa terechtkom. En omdat ik altijd vanaf jongs af aan met die grenzen om me heen geconfronteerd ben en daar ook overheen gegaan ben zonder problemen. En ik dat ook graag wil behouden voor eventueel mijn kinderen als ik ze krijg en mijn kleinkinderen. Ik ben het allemaal. Als ik kom, zoals ik kom uit Stramprooi, een klein dorpje. Als ik naar Weert, dat is de grote stad in de buurt, als ik in Weert ben, zal ik altijd vertellen dat ik uit Stramprooi kom. Terwijl als ik in Maastricht ben, zeg ik misschien dat ik uit de gemeente Weert kom. En als ik in Rotterdam ben, dan kom ik uit het zuiden. En als ik in Brussel ben, dan kom ik uit Nederland. Maar als ik in Amerika ben, dan kom ik uit Europa. Verschillende identiteiten hoeven elkaar niet te bijten. Ik ben een Limburger, ik ben een Stramprooienaar, ik ben een Nederlander en ik ben een Europeaan. Het probleem is vooral, en dat is ook echt oprecht een vraag die ik heb, hoe je jongeren bereikt die nog niet zoveel over Europa afweten en die het ook misschien niet zo interessant vinden. Want ik merk zelf heel erg, als we dingen organiseren voor jongeren, en daar komen natuurlijk jongeren op af die al bij voorbaat geïnteresseerd zijn in de Europese Unie en die er wel iets van weten. En het is juist cruciaal, denk ik, voor de langere termijn om ook de jongeren te bereiken die niet op dat soort evenementen afkomen. Want daar valt nog juist heel veel te winsten behalen, denk ik, ook in de onderlinge discussie. Als we zeggen, we gaan niet altijd alles met z'n 28 of 27 doen, maar als er een groepje lidstaten is wat denkt, wij kunnen alvast een stukje voor de troepen uitlopen, dat we dat ook gaan doen. Dat we niet continu wachten tot we iets met alle 28 kunnen beslissen. En dat is, ik denk, voor efficiënter en beter beleid vanuit Europa wel een belangrijke stap. Efficiënter, een stukje transparanter ook. Kijk, over heel veel dit soort dingen, als het gaat over, voor jullie straks ook, over het erkennen van diploma's bijvoorbeeld. Ja, ik kan me voorstellen dat het misschien nog steeds moeilijk is om het onderwijssysteem van Nederland volledig gelijk te stellen met Bulgarije bijvoorbeeld. Maar dat moet je niet tegenhouden om met landen waar het wel kan, België, Luxemburg, Frankrijk, Duitsland, om daar alvast stappen vooruit te zetten. Voor mij zijn er twee dingen. Allereerst moet je goed kijken naar wat er al bereikt is. Ik vind dat wij, überhaupt als Europeanen, het veel te vanzelfsprekend vinden wat de Europese Unie al bereikt heeft. En ik ben natuurlijk een stukje ouder dan jullie, maar ik voel me zeker hier in het Europees Parlement nog hartstikke jong. En ik heb laatst hier opgezocht wat er rond mijn geboortedag gebeurd is allemaal. Dus ik ben op 29 april 1984 geboren. Een week later besloot de Sovjet-Unie om de Olympische Spelen in Los Angeles te boycotten. Weer een week later werden de eerste raketten geïnstalleerd in het Oostblok. Een week daarna besloot Nederland om 48 kruisraketten in Nederland te installeren van de Amerikaanse makelij. En ik vroeg me toen af, stel dat er allemaal mensen bij op kraamvisite waren gekomen, die waren beschuit met muisjes komen eten, die waren komen kijken of Jeroentje allemaal zijn 10 vingertjes en zijn 10 teentjes allemaal had. En die hadden het over Europa of over de wereld gehad. Of er iemand was geweest die had durven voorspellen dat we 30 jaar later, dat Tsjechië, Slowakije, Hongarije in dezelfde Unie zouden zitten als Nederland, België en Luxemburg. Dat bedrijf. Ik denk dat niemand dat in 1984 had durven voorspellen. Als iemand het wel gedaan had, dat hij door de rest van de mensen uitgelachen zou zijn. En toch is het wel wat we gerealiseerd hebben en daar moeten we waardering voor hebben. Zeker ook naar de toekomst. Maar als je kijkt, wij zijn op dit moment als Europese Unie, bevolking, zo'n 8-9% van de wereldbevolking. Aan het begin van vorige eeuw waren wij 23% van de wereldbevolking. Aan het einde van deze eeuw zullen wij nog maximaal 4% van de wereldbevolking zijn. Dus als wij, ook als jongeren, denken dat wij als klein onderdeel, als Nederland of als België of als Frankrijk, als klein onderdeel van 4% van de wereldbevolking onze manier van leven, onze vrede, onze veiligheid, onze welvaart kunnen behouden, dan houden we onszelf voor de gek. Dus wij zullen Europees moeten samenwerken. Hoe we dat doen, daar mag je altijd over discussiëren, maar ook altijd kritiek op zijn. Er gaan een hoop dingen niet goed, die moeten gefixt worden. Maar dat basisidee, dat die samenwerking voor onze eigen toekomst en voor de generaties na ons essentieel is om te overleven. En dat basisidee, daar sta ik helemaal achter. En dat is ook een van mijn grootste drijfveren om het werk wat ik doe hier te doen.
Thank you.